Robin van Veluwe, jij bent performance coach bij de Loogman Carvers Academy. Kun je uitleggen wat dat precies inhoudt? Ik verzorg de krachttrainingen voor jong, onder 19 en onder 17. En ik ben zogeheten ASM-instructeur van onder 15, 13, 12 en 11. Ja, en dat ASM zal voor veel mensen iets onbekend zijn. Kun je daar een beetje duiding aan geven? Wat is dat? Het ASM is een model, het Athletic Skills Model. Grondvormen van bewegen, dus kleine dingen zoals een andere vorm, rollen, duiken, springen, vallen. Dat doen we heel veel in de warming-up. Dus ook bijvoorbeeld andere spelvormen, zoals een handbalspel bij een onder 11. Zo even wat ander, een andere tak van sport. En dan zo toch het positiespel bijvoorbeeld te verbeteren. Ja, en wat is daar zo belangrijk aan? Want je doet het vooral bij de jeugd. Is het zo belangrijk voor de jeugd om andere spelvormen te gebruiken? Hoe moet ik dat zien? Nou ja, zoals bij de jeugd, toen in mijn jeugd heb ik bijvoorbeeld veel judo gedaan. Daardoor is mijn romstabiliteit heel sterk geworden. En doe je even net een wat andere tak van sport. Zodat je daar effectief bij het voetballen wat aan hebt. Ja, kun je misschien wat over jezelf vertellen? Hoe ben je hier terechtgekomen? Waarom doe je dit nu? Ik ben hier terechtgekomen via onze hoofdjeugdopleiding, Jason Oost. Ik heb hier 2 jaar geleden een half jaar ook gewerkt. En toen ben ik in de winterperiode weer teruggegaan naar Ajax. Daar heb ik verschillende activiteiten gedaan. Daarvoor ben ik jeugdtrainer geweest bij FC Utrecht. En ik voetbal eigenlijk al mijn hele jeugd. Ik ben net een jaartje gestopt nu. Oké, en wat maakt het zo leuk, het spelletje, en om het nu ook anderen bij te brengen? Vooral het stukje beleving bij de jongens. Ik had vroeger zelf een enorme hekel aan looptraining. Ik zeg altijd tegen de jongens, ik was de eerste met een windjekje aan. Zodat ik met mijn armen langs het windjekje kon zwaaien. Zodat het heel leek alsof ik heel hard aan het rennen was. Maar ik deed zelf eigenlijk vrij weinig. En die speelsigheid zie ik nu ook bij de onder 19 jongens terug. En dat soort dingen vind ik fantastisch. En zo probeer ik hun weer dingen bij te leren in het lopen. En toch op een leuke manier te beleven. Is het daarom ook dat je met zulke nieuwe trainingsvormen bezig bent? Juist omdat je zelf weet hoe saai het soms of hoe eentonig het soms kan zijn? Ja, 100%. 100%. Ik vond het vroeger fantastisch om een stukje handbal te doen. Doe je net even wat anders dan voetbal. En je traint toch effectief, wat ik al zei. Ja, dankjewel.